Een hele goede middag, lieve mensen. Fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ja, inmiddels alweer zondag en ik heb dus vanavond nog een keer een radiodienst. Ook de zondagavondpost is op vakantie geweest. Dus, nou, ik ga de techniek uiteraard weer doen. En morgen ga ik uiteraard echt op vakantie. En jullie gaan ook mee. Dus ik neem jullie mee. We gaan naar een hotel of zoiets. Dus dat is voor mij ook vrij nieuw allemaal. Ook een soort van verrassingsvakantie. Dus ik neem jullie morgen ook mee. En dan uiteraard komt de samenvatting van deze maand ook later online. En uiteraard ook misschien twee delen van de vakantie. Of ik het ervaren heb, of ik ervan gevonden heb. Dus, ik zou zeggen, blijf er al kijken. En ik zou zeggen, bedankt voor het zien naar deze video. Een blauw duimpje is welkom. Abonneer links in de hoek. En druk uiteraard ook even op het belletje en de abonneerknop. Want als je de abonneerknop ingedrukt hebt en je hebt het belletje aangetikt. Dan krijg je automatisch in je abonneerbox binnen. Dat is alleen maar fijn, alleen maar tof. Want dan ben je zeker weer fan bij. Ik zou zeggen, allemaal een hele fijne avond. Maak er wat leuks van. Bedankt voor het kijken. En tot morgen bij een nieuwe vlog. Of vakantie, mensen. Tof dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ja, in de afgelopen 3 dagen is er enorm veel gebeurd. Nou, dinsdag uiteraard koken. En dinsdagavond heb ik met de begeleiding gekletst. Woensdag kon ik helaas even niet naar mijn pleegouders. Maar uiteindelijk heb ik hier ook genoten. Heb ik lekker eten gehad van Piet. Dat was heerlijk. Uiteraard ook natuurlijk nog even naar de winkel geweest. Want ik moest even dingetjes halen voor de groep zelf. Of des zelf. Dus dat heb ik gedaan. Nou, zei net te hebben dat ik dus gisteren met mijn telefoon bezig was. En dat mijn eigen laptop op een gegeven moment zei. Ruud, ik begreep het. Dus hij begon helemaal kapot, helemaal vol door te slaan. Dus ik heb even contact gehad met mijn bewindvoerder uiteraard en met mijn mentor. En toen hebben we besloten dat het toch wel tijd is voor een vernieuwbare computer. Maar dan een vaste computer, dus gewoon een bak. En dan zeg maar met een beeldscherm, het toetsenbord en een muis. Maar wel een bak die je dus weer kunt uitbreiden. Maar ja, zo zie je wel als dingen gaan soms kapot in het leven. En dat is, ook met die computer. Na gisteren dat hij gewoon geen 7 tabblaadjes tegelijk opende, constant. Dat ik alles wegklikte, ja. Dan is het op een gegeven moment op. En ook vooral met het video monteren deed hij dan. Dat hij zo'n vast bleef haperen, of dat hij het niet deed, of dat hij niet wou. Of dan is het hoogtijd voor iets nieuws. Dus ik ga dit weekend naar mijn vader. En ik ga een nieuwe computerbank bestellen. En uiteraard. Volgende week ga ik hem ophaffen. Ja, hopelijk vol. En toch dat je weer kijkt naar een nieuwe vlog. Ja, inmiddels alweer vrijdag. En nou kan ik je zeggen, maar op mijn vrije dag. Dat ik een drukke planning in de boeg. Of eigenlijk aan de boeg heb. Nou, in de boeg. Ik heb toen gisteren een beetje verteld over eigenlijk. We moeten gewoon de pech van de computer. En soms gaan dingen kapot. Nou ja. Zo ook dus mijn computer die helemaal doorsloeg. Nou ja, ik ga morgen uiteraard in een vaste computerbank bestellen. En dan kan ik gewoon weer een beeldscherm erop aan en zo. En een muis en toetsenbord. En nou denken jullie, waarom niet een laptop? Nou, dat kan. Dat had ook gekund natuurlijk. Zeer logisch, denk ik. Meestal afhankelijk van de abonnee, ik ook mijn laptop wel tegenwoordig om mijn video's te bekijken. Nee, maar goed, het kan wel natuurlijk. Maar ik heb er wel beslist voor gekozen om een PC of een computerbak te hebben die je dus ook kan uitbreiden. Ja, dus die zeg maar, kunt opverhogen, zo noemen ze dat. Beetje een aparte term. Je kunt er een hogere schuifdosering, je kunt er een hogere moederbord, je kunt er een hogere SD. Dat soort dingen. Het is al vrij snel natuurlijk ook als jij vlogs monteert. En wat ik dus ook doe. Hè, vlogs maken, zeggen en monteren uiteindelijk. Je computer moet die programma's wel kunnen trekken. En het ene programma schijnt dus groter te zijn dan het andere programma. Dus daar zit gewoon ook een beetje dat het te weinig opslag is. Maar goed, alsnog. Als een computer helemaal doorslaat, een 7 tabblaadjes opent, steeds opnieuw. Dan is er echt iets niet goed in het systeem. Dus daar komt een andere voor. Nou, ik ga zo daarna een goede vriendin van, maar dan moet ik 10 uur zijn, dus ik ga zo meteen op de fiets. Ik heb me ongekleed wel. Dat ga ik doen. Ik ga met mijn zuster lunchen, straks met een lachende koe, dus het is heel gezellig. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Fijn en, terug bij de week voor u zeker. Fijn terug. Welkom, want ik heb helemaal niet gevlogd. Kom ik daar niet bij. Fijn terug. Leuk om te open. Nee, maar goed, het is inderdaad weer een nieuwe dag. En dan kan je dus bevestigen dat morgen mijn nieuwe computer binnenkomt. Echt binnen. Morgenavond kan ik natuurlijk beginnen. Met een grote klus om het allemaal te activeren, te installeren en te kijken hoe het werkt. Nee, ik denk dat het redelijk meevalt. Ik werk al wel jaren met, of jaren, maar
al een paar jaar met Windows 10 zo lang, man. Dus dat moet me wel meevallen. Hé, hey, goed, ik heb beloofd wat actievere beelden te maken dan alleen maar een beetje dom te praten tegen een camera. Dus ik ben Android smeren. Ja, wat hebben we erop? Nou, ik kan je zeggen dat we er een lekkere leverpastei op hebben, mensen. Met natuurlijk boter uiteraard. Altijd het belegbare spul voor een feit wat belangrijk is. Nou ja, we hebben brood. Er komen zo nog een paar lekkere koekjes. Ik heb nog een bepaald soepje wat uiteraard ook...